Pardon, is deze plek vrij? Ja, u kunt hier zitten. Rijdt deze trein direct naar het centrum? Ja, over 20 minuten zijn we daar. Weet u of er een restauratiewagon is? Ja, 2 rijtuigen verder vooraan. Waar kan ik mijn kaartje laten controleren? De conducteur komt zo door de wagon. Mag ik mijn koffer hierboven zetten? Ja, dat rek is ervoor bedoeld. Komt deze trein vaak te laat aan? Meestal is hij op tijd. Is het hier altijd zo vol? 's Ochtends en 's avonds reizen veel forensen. Is er wifi in de trein? Ja, maar soms is het wat langzaam. Kunt u zeggen waar het toilet is? Helemaal achterin, aan de rechterkant. Stopt de trein ook bij het vliegveld? Ja, dat is de volgende stop, na het centrum. Weet je waar ik iets te drinken kan kopen? Ja, in de restauratiewagon zijn drankjes. Hoe lang duurt de rit in totaal? Ongeveer 1 uur en 15 minuten. Kan ik hier mijn telefoon opladen? Ja, er is een stopcontact onder de stoel. Zijn er vandaag veel overstapmogelijkheden? Ja, in het centrum vertrekken veel aansluitende treinen.